Hallo Friers, dankschön für terugkomen. Ik zie Mary Fair en dit zijn de Leven je Vrede video's. En we zijn in den eerste brief wat Petrus deed schrijven. Er zijn eerste Petrus en tweede Petrus. En zo we na deze video's voorstaan im Glauben. Wens en al die dingen wat deze nieuwe Christen daar ging, wil hij aan motor spreken tem voorstaan in Glauben, wosen in Glauben. En zo ik hoop dat God heeft dit wordt ook al gebruikt tem ons wosen. En we zijn in Betzes in een driepart video-series van laatst mal reden we van wo we als vroeger zullen onze mannen aangedoen zijn. En nu van der waar we kijken van wo soll ons smaak herkomen. En nächstes Mal waar we van reden van wo de mannen zullen vroeger behandelen. So ik hoop dat je zijn gezond, dat je aan God vasthouden durch diese tijd wo einer nicht ganz genau weet wat er morgen wat passeren, naar nächste werk, wat abkomen. En zo ik mijn gebed is dat we ons hoopning doen op God zaten. Hij is nog op dem troon, hij weet alles en hij kan alles doen. En zo we als Christen, we hebben een hoopning. Wat die wat niet Christen zijn, niet hebben. En zo we willen ons daarop vastzaten, we willen voorstaan en ons geloven durch deze zware tijd. En zo, waar we aanvangen met van reden van wo ons smaak zal herkomen. So, waar we 1. Petrus kapitel 3, vers 3 lezen, dat zegt dit. Laat je smaak niet erin zijn dat je je stroom aantragen en de hoofdvlechten in goud aanhängen. Laatst mal dan reden een beetje van wo we ons mal dan een vers nemen van in de Bibel en doorop dat we een beetje ons geloven opbouwen. En dan moet dan dat we die vers merken zijn wat we willen hebben, wat dat zal zijn en niet wat die vers in werkelijkheid zijn dit. En dit weer een van de versen wo ik dat gedaan had, wo ik had de vers genomen, wens ik opwassen deed en had een beetje de vers gemerkt zijn wat ik geloof wat het zal zijn. En zo laat me maar een beetje zijn wat ik gedaan had. Ik deed beetje neem de ontreiking, stroom ontreiking dat we niet zijn. Maar hoe vlechten we niet zijn, wens hoe opgaan we niet zijn. En God aanhängen dat we nog niet raten zijn. En zo ik had in mijzelf, had ik me dat een beetje een entscheiding gemerkt, wat ik geloof, wat het zal mijn en dat ik dat überhaupt wist, dat deze dingen van de Bibel zijn. En zo, dit is een grote fehler, wat we ons moet merken. En daaraan hebben we dat God zien wordt ons mal randrehen en merken dat wat dat niet deed. En zo daaraan moet we zij oppassen. En zo we moeten checken naar de versen ram, de vers. En ook ganz en qua wat zegt God zien wordt van dit. Ganz durch de Bibel. En zo waar we deze nächste twee versen lezen en dan werden we mal zijn wat Petrus door aanwählte aan zijn. Dat zegt es dit in vers 3, en wat ik dat nog einmal lesen. Laat je smaak niet erin zijn dat je je stroom aantragen en de hoofdvlechten in goud aanhängt. Laat je smaak liever een stella läuft toe je juist im hart zijn. Daaraan heeft God een groot gevoel. So, wenn einer diese vers 3 eens aancheckt, dan kan we dat zijn dat het redt bloß van die drie dingen, wat Petrus dat opnam. Aber wenn wir die dann studieren und mit dem nächsten Vers, dann kann wir sagen, dass Petrus redet nicht von diese Dinge in sich selbst, dass die Sinn sind. Und so, er sagt bloß, dass dort soll uns Schmack nicht von herkommen. Von den Büter-Dingen, wo uns sind. Und so, dort soll nicht uns Ziel sein, dass wir sagen, dass uns soll von Büten Schmack lohnen. Und so, Petrus will haben, dass die frühe Sandalen bedoelt zijn am Bouwen van baan zit. En zo kan dat zijn dat de vroeger tijd dat ze wie als dat zich speelt in een deel van de wereld waar dat bij deze deel is dat wie als vroeger zijn zij bedoeld am Bouwen van buiten zit. En dat zij niet daar genoeg denken aan Bouwen van baan zag. En zo Paulus redt van krijgt dezelfde dingen in 1 Timotheus 2 vers 9 en 10. En zo hij zegt dus dit, in de frühe sollen sich anständig in Schmack kleiden. Erstrums soll nicht im Hochflechten oder Gold in Krallen anhängen sein, aber in gouden Wein, so als dort eine gottfertige Früh toekommt. Wenn wir das dann studieren, was denn die früheste des Titen, woran wird Paulus uns das geschrieben haben?
Und wenn wir das dann studieren, dass wir in der Zeit sagen, so, dass die früheste in Säuer in der Wahrheit, proben wem könnte das Schmackstellen. Säuer schmeckt untragen von den stromsten Kleidern. Säuer proben ihre hohe Höhe zu merken mit Krallen. Und da andeuten sie alle Sorten Gold, Nernstärken. Und so, das wir in Bett, was die früheste die Zeit zum sein, wem könnte das Schmackstellen. Und so, wie kann das hier sein, dass beides Paulus und Petrus die Wahlen haben, dass die früheste Sandalen am bedient sind, wo uns vom Band sind. So, die Schrift sagt nicht, dass wir nicht sollen bedient sein, wo uns sind. Wir sollen uns Fan ankleiden. Paulus sagt, dass wir sollen uns Schmack ankleiden. Und so, wo in manche Christen, du hast ein Teil redet von, was meint das Krieg? Wo soll wir als christliche frühest uns antragen? Und ich glaube, die geratere Frau ist, sehr wie alle bedient an, wo uns vom Band sind, als wo uns vom Büten sind. Und wenn wir alle bedient sind, dass uns vom Band soll Schmack lassen, oder dass wir wollen in der Natur wissen, was Gott will haben, was wir sollen haben, die Einstellung, eine göttliche Einstellung haben, dann mit einmal, dann ist das nicht mal so eine Frau, kriegt Wort, kriegt nicht, aber wir wollen in uns selbst, was Gott gefällt und was ihm nicht gefällt. Wir sind alle bedient an, wo uns vom Band sind, als wo uns vom Bieten sind. Beides Petrus und Paulus, die reden von der Einstellung im Hort. Und daran, was unsere Einstellung ist im Hort, daran, da wir unser Leben ausleben. So wie kann das sein, wo ein Mensch lebt, was der für eine Einstellung im Hort hat und wo sie bedient sind am innerlich, wo uns innerlich sind. Und so, wenn wir bloß gucken, von wo Menschen vom Büten sind, dann gucken wir nie nicht nur im Hort, wo das vom Band steht. Und so, wir wollen dort das Gold anhängen in sich selbst, als nicht Sinn, wenn es in Lukas 15, Versen 21 bis 32 durchgeht, wie lesen wir dort Jesus, der braucht ein Gleichnis von einem Knecht, wo der hat sein Aufgabe genommen, wir nun weit offen im Land gefahren und hat dort alle durchgedreht. Und er kommt, was dort hat er kleine Hüsten sein Führer. Und so der Führer, der lügt noch an. Und dann sagt der Führer zu seinen Knechts, sie sollen einen Ring nehmen und in den Sehen, den auf den Finger streichen. Und so, wie kann das sein, dass Jesus wird nicht das Gleichnis brauchen, wenn dort in sich selbst arg wird? Und so, aber was Petrus hier reinbringt, ist, dass wo uns innerlich sind, als wie Gott neuer, als wo uns vom Büten sind. Und so, alle Wegen, wo einer kickt, diese Deo, da kann einer als verschiedenste Soll, was einem kann merken, Jünger luten und Perlen, was einem kann danach merken und wie früh ist, wie du sagst, bloß alle Wegen Dinge, was uns waren festgestellt, wo uns, wie sollen sie denken, wie können uns merken, Geschmack luten. Aber wir als Christliche frühes, wie sollen alle anbedient sein, wo uns vom Band sind, als vom Büten. Das meint nicht, dass wir uns nicht sollen Fan ankleiden und dass wir uns werden Fan, dass uns so luten wie dann uns Fan das antragen in unser Horde und das meint nicht, dass dort in sich selbst arg ist. Aber Petrus sagt, dass in Vers 4, dass uns schmeckt so Leiber anstelle, läuft ja jetzt im Hort sein. Und er sagt, daran hat Gott einen großen Gefallen. Und so, weil wir denken, an eine Stelle läuft ja jetzt im Hort haben, das hat zu tun mit wem vom Band sind. Und Paulus redet noch von guten Worten. Wie Anzahl Strom luten mit den guten Worten, was wir tun. So, wie kann das sein, das Schmacke, das soll vom Band kommen? Das ist das Schmacke, was da ewig wird bleiben. Das andere von Bieten, das Schmacke, das bleibt bloß für ein kleines Stützchen. Wir wollen dort, wir wollen alle. Und wir kriegen dann, wie viel soll wir brauchen, oder was wir brauchen. Wir wollen alle wollen. Und das von Bieten, das Schmacke, das bleibt bloß für ein kleines Stützchen. Und das hält man ein kleines Stützchen fair, und da an es nicht so viel wird. Gott ist viel Dollar bedient, uns, wo uns innerlich sitzt. Und so, das meint, eine Stelle jetzt meint nicht, dass eine Früh nie nicht kann was sein. Das meint so viel, dass sie haben Naten jetzt, ein Sanftmädchen jetzt.
En zo, dit komt eruit van wat we dan anderen behandelen. Wat we dan omgaan met mensen. Wat we dan, en dan zegt het nog een leeftool ja juist. Wanneer we dan mensen leven. Dat komt van baan. Dit is dat smaken waar Petrus van reden. Dat en Paulus redt van gouden wijn. Wanneer we gouden wijn doen voor Jezus. Dat is de smaak wat er zal van baan komen. Dit is deze aanstelling waar Petrus ook Paulus van reden doen. Ons smaakste zal van baan komen. Niet van buiten. En zo, wie in 1 Timotheus 2, vers 10, daar zegt Paulus dat de vrees smaakt zal van gouden woorden komen, zoals ik al zei. En zo hier kan we dat waar zijn, dat onze harten zullen reich zijn voor God. En dit is wat terugkomt, waar we ons leven dan uitleven. En wat van de aanstelling we hebben van baan. En dan in vers 5 daar redt Petrus van een bijspel. Hoe vroeger zal nu kijken naar een bijspel, voor wat dit wordt uitgeleefd en hoe we kan dit doen. En dan, dat zegt ze dit in vers 5. Dat is hoe met zich de hele vrees vrije jaar aanstroomden, de hoopning op God zaten en weer mannen aan je doen. En zo, Petrus zegt de hele vrees zich duiden aanstroom. Dat duiden hoopning in God zaten, niet in wat zag van buiten. En in vers 5, in vers 6, daar zegt dat Sarah gehoord Abraham en naad am haar. En wanneer je dat ook zou doen, dan zijn je dachter geworden. En doen wat reich is. Dan heb je keine Ursache, je te fürchten. So, können wir sagen, dass Sarah nicht Geschmack sagt? Sei wir nicht eine Schmacke früh? Sagt Säuerschmack. Wie kann das sein, dass Abraham, das Marach, lehnt, dass Sarah seine Schwester wird, darauf, dass er Angst, die Männer würden Amtelt merken, und Sarah nehmen für ihren Salz, wenn Sarah so Schmack sagt. Wenn Sarah so Schmack sagt. So, wie kann hier sein, dass sie wir eine Säuerschmacke früh? Aber sie wir da anbediert, am Schmacket von Bahn. En zo, dat is dat bijspel wat Petrus hier wil uitbrengen. En zij dat op goddelijke weg man en je doen zijn. Dat is de bijspel wat Petrus wil handelen, waar we zullen nu kijken en wat we zullen aannemen. En zij dat hoopning op God zetten. Zij wist dat God, dat zij kunnen zich ganz echt vertrouwen zetten op God. Dat wanneer zij dat man en je doen, dat God het wil gaan, dat hij wil alles zo uitarbeiten als hij wil. En zo, God had den man gemerkt, den de geestliche kop zijn van dat hem. Christus Jezus de kop is voor de kerk. En Petrus, de brukt dat bijspel van 1 Mose 18, vers 12, dat zegt, Sarah lag te zichzelf en zei, nu dat ik oud zie en mijn man oud zie, zal ik nog deze vrijheid hebben. Op Deutsch sagt dat mijn man, aber op Englisch sagt dat mijn haar. En dat is voor de bijspel is wat we kan zijn van wanneer zij haar nannt. Dat meint niet dat we zullen ramgaan ans man zijn, hij is de haar over het huis. Aber dat meint zoveel dat we kan bijspel nemen aan wo we kan onze mannen onderdoen zijn en onze hoopning zetten op God. En wo we kan onze mannen gottlich onderdoen zijn. Sarah vertrauen auf Gott und seine Hoffnung sahen auf Gott. Und Petrus sagt, wir sollen auch so stehen. Wir sollen unsere Männer auch so stehen und tun sein, als Sarah wir. Und so, das ist, wo der Heilige früh ist, dort deuten. Und so, zum Schluss, weil wir bloß ein klein bisschen fragen, was ist dann hier für uns von dir? En ik wil bloß sagen, weil wir uns alle selbst innerlich fragen, wat sie echt alle bedeutet. Sie echt alle bedeutet, an wo wir von Büten sind, oder sie echt alle bedeutet, an wo wir von Bahn sind. Und dort ist, was das Schmacke, was ewig bleiben. Dort, was von Bahn kommt. Und das, was rückkommt, und wo wir uns Leben dann leben. Und so, weil wir kicken, in uns selbst, in Gott fragen, Gott, was für eine Einstellung habe ich? En hoe was die mij am anderen? Ik had een stukje 3, waar ik een dag besaia moutloos werd. Ik besaia kart met mijn oomtje. En ik zei te God, wat zal ik am anderen? Wat zal ik beden? En dat. En dan werd het van God en mijzelf te mij reden en zei, ik zal aanbeden, dat hij mij wordt een naten yes geven.
dat hij mij wordt een zonf met je yes geven. En zo, ik bid om dat God mij wordt helpen, dat ik word zijn stadgest in mij gaan, wens dit is de soort smaket wat eeuwig blijven. Die dingen wat van in ons hart komen, die aanstelling wat we van binnen gaan. Als vrouwen, we hebben een grote verantwoordelijkheid. We hebben in onze hemmen, door als wat onze aanstelling is als vrouwen, daarom als dat wat de aanstelling im hem is. So we hebben een grote verantwoordelijkheid eigenlijk. En zo, wanneer we dalle beduurt zijn dat ons van binnen smaak zit, dus God het wel gaan en dat we goede woorden doen, wat du God gevoelen doen. En dat we een leeftool je yes hebben en een naten yes. Dit zijn de soort dingen wat er worden eeuwig blijven. En zo, ik verlang dat mijn smaak het zal uit zijn stad komen. Dat mijn smaak het zal uit van anderlijk komen. En dat is wat er blijvend is. Dat van buiten, dat blijft maar een klein stukje. So, waar we aanbeden, dat God ons wordt helpen, dat we worden dollar beduurd zijn van anderlijke dingen als van buiten. Dit maakt niet dat ik niet zal smaak onttragen, dat ik niet zal me fan kleiden, maar dat ik zal dollar beduurd zijn waar mij anderlijk zit. En daar is dat jesselje, daar is dat waar we ons jesselje leven uitleven. En waar dat van buiten uitkomt, dat is te zijn van wo we ons dan abspatzen, wo ons smaak het zal herkomen. So, God is zeend te jullie, bij het nächste Mal. En dan mijn gebed is dat we worden stilhouden en God vragen, Herr, waar staat dat in mijn hart? Op wat is dat in mijn ziel? En zo, ik vraag me dat we dat kan taub doen, dat we kan bossen. En nächste Mal waar we van reden van Mana en Frühsvater. En dan, ik hoop je kan terugkomen. God is zeend bij het nächste Mal. Dankzij.